Hallo en welkom bij Pulse Model Train Stuff. Ik heb hier een Roco met een heel groot stuk erop. En wat onderdelen. Het gaat hier om een Roco. Eens kijken, ik kan het in beeld krijgen. Focus, focus. Nou ja. De 43341. Het gaat hier om een BR01. Een Duitse. Stoomlocomotief in ieder geval. Ik kreeg hem binnen en de tender en de lok zaten niet meer aan elkaar vast. En ook de schroeven, de grote schroef die ze aan elkaar vast zou moeten zetten, was helemaal verdwenen. Verder liep die niet en maakte die wat vreemde geluiden. Nou, na wat gepuzzel en gezoek. Zo. Bleek dat. Even kijken of ik alles heb. Bleek dat de grote ontbrekende pin. Ik pak even een handdoek. Zo, de grote ontbrekende pin. Dat was deze schroef, die was er inderdaad uit en zat in de motor. Nou, dat zorgde er dus voor dat hij wat vreemde geluiden maakte. En dat hij. Dat was dus ook de reden dat de tender los zat van de locomotief. Na dus die schroef teruggezet te hebben, alles uit elkaar gehaald te hebben, helaas ook niet opgenomen te hebben, zag ik dat eigenlijk het enige wat ontbrak. Hier een stuk plastic was voor een set wielen aan de voorkant. Dus even zien. Kijk eens aan. Ik heb besteld een boel onderdelen die nodig zijn voor die voorste wielen. Als eerste. Het onderstel. Zo. Dat komt hier zo te zitten. Hierin zitten de wielen. Als het goed is, via de voorkant moet het hierin klikken. Dat is 1. En dat is 2. Zo. Verder. Even kijken. Ik heb misschien wat te veel besteld. Ik kwam tegen. Oh, dat ligt hier natuurlijk weer onder. Dit stuk plastic wat kapot was. En dit is een stuk plastic wat wel goed is. Nou is het alleen even uitzoeken dadelijk waar die terecht moet komen. Er zoomt hier van alles. Dat gaan we even niet doen. En verder nog een power pickup. Want dit zijn de wielen die ook stroom op kunnen pikken van de rails. Er zitten hier twee kleine pinnen. En die gaan naar de decoder toe. En deze wielen zitten daar ook op aangesloten. Nou kan het zijn dat ik 2 stroompickups had moeten bestellen. Want dit is er duidelijk eentje voor één kant. En eens even dadelijk in de handleiding kijken hoe dat die erop moet.
Even kijken of er niet toevallig nog iets in de doos zit. Nee. Kijk eens aan. Service and replacement parts en joh, wat hebben we hier? Een hele handleiding over hoe je de locomotief moet openen. En in elkaar moet zetten. Dat is mooi. Zo. Dit zijn alle originele papieren nog. Dit is het onderdeel, denk ik. Nee, dit is de voorkant. Tender. Dit is het onderdeel waar we mee bezig zijn. En ik kijk, 10 is de wheels, de wielen. 20 is de stroomafnemer. Goed, maar hoe zit die er dan op? Het is handiger, denk ik, om even op de oude, met de oude te kijken. Ik ga ze even zoeken hoe de stroomafnemer hierop moet. En dan kom ik er dadelijk weer bij je terug. Goed, ik heb mijn oude stroomopnemers gevonden. Ik heb nu één nieuwe, één oude. Deze komt vast wel van pas bij een ander project. Het idee is dat je ze even kijken of ik iets heb om aan te wijzen. Op deze puntjes kun je ze erop duwen. En als je hem daarna verbuigt, dat hij eens kijken, dat hij een beetje omhoog staat zo. Dan zit hij precies tegen de wielen aan. Dan heb ik hier nog een stukje plastic. En dat is om het vast te zetten. Dat past hier precies overheen. En ik merkte al, als je dat niet gebruikt en je draait de boel om, dan valt alles eruit. En deze zal dan, denk ik, precies door die gaatjes heen moeten. Oh jongens toch, wat een gepriel. Nou, ik ben er ongeveer uit hoe het zou moeten. Deze koperen delen moeten om dat rare plastic stuk wat ik niet kon plaatsen. Dat moet vervolgens op de wielen geduwd worden. En dat probeerde ik net en precies op het moment dat ik dacht dat alles goed zat, ik laat het los en alle spanning van de metalen delen zorgde ervoor dat de hele boel gelanceerd werd. En ik dus de rest van de tijd bezig ben geweest om alle stukken metaal terug te vinden. En dat is niet helemaal gelukt. Ik ben één stroompick-up ben ik kwijt. Ik heb geen idee waar die heen gevlogen is. Ik hoop dat die nog tevoorschijn komt. Dus ik pak nu die andere die er nog is. En zorg ervoor dat die gaat passen. Zo. Dit klopt wel ongeveer. En
Dit is echt een gepriel. Zo, zo. Op deze manier kan het natuurlijk ook. Ik had gedacht dat de contacten tegen de zijkant van de wielen moesten. Maar ze moeten er dus bovenop. Dit plastic drukt het op zijn plek. En zorg ervoor dat de contacten bovenop de wielen zitten. En als die blijft zitten, en het lijkt er wel op, dan heb je dus twee stroompickups op de voorste wielen. En die past precies hier en komt dan op de twee pinnen die hier zitten. En deze gaan naar de power pickup die ook vanaf de rest van de tender afkomt. Dus als ik hem nu hier zo neer zou zetten, ik haak hem hierin en ik zou precies goed plaatsen. En mijn NAND socket zit ook nog goed. Dan een schroefdraaier. Zo. Niet super bewegelijk zoals alles aan deze kant, maar hij zit op zijn plek en dat betekent dat er weer vier wielen extra voor stroom zorgen. Nu even kijken. Of het enigszins gelukt is. Ik bedoel, de stroompickup die ik hier gerecycled heb is erg vies. Van dit wiel naar dit wiel, mooi. Van dit wiel naar dit wiel. Mooi. Van deze. Ja. Redelijk hoge weerstand, maar toch. En van dit wiel naar dit wiel. Ook goed. Dat betekent dus dat hij nu 1, 2, 3, 4, 5 wielen heeft om de stroom van de rails af te halen. En daarmee zou die redelijk goed voorzien moeten zijn. En ik denk dat het plaatsen van zo'n locomotief nog wel een beetje een heel gedoe kan zijn. Zo. Zo ziet het er vanaf de bovenkant uit. En zo vanaf de zijkant. Een heleboel mooie werk om de wielen te laten bewegen. Nou, deze zitten met een as verbonden aan de motor. De motor zit hierin. Dus ik kan hem moeilijk laten lopen zo op deze manier zoals hij hier ligt. Maar ik kan wel kijken of dat mijn spullen voor mijn digitale aansturing alweer werken. En uit gaan zoeken wat ook weer het programmeerspoor was. Want als het goed is zit er een decoder in.
En zo niet, dan kan ik hem analoog rijden. Dan kan ik hem ook analoog omgaan leiden hier met wat plugjes. Dus hopelijk zo een rijdende trein. Goed, de locomotief heeft dus als ik hem aanzet de neiging om achteruit te rijden. Ik had er al een eigen decoder in zitten. Een ESU Lok Pilot 4. Misschien dat het exemplaar wat ik gepakt had, dat er iets mis mee was. Ik heb hem even vervangen voor een andere. Maar om dat te doen moet je dus de hele kolentender uit elkaar halen. En motor eruit. En dan kom je bij de NEM socket om de decoder in te zetten. Nu ben ik aan het proberen om alle plastic onderdelen ter bescherming van de aansluitingen weer op zijn plek te krijgen en de motor er terug in te zetten. Zo. Hij moet hier tussen die pinnen zitten. Dan kan er een compleet frame op. De motor heeft een vliegwiel. Het vliegwiel zelf heeft een socket voor de pin die naar de hele locomotief gaat om daar de wielen te laten bewegen. De motor hier beweegt dit tandwiel. En als je dan de wielen erin zet, dan wordt dat ook doorgegeven aan het tweede tandwiel. Zodat alle wielen netjes bewegen. Ik zag net dat de antislipbanden er al af reden. Reden daarvoor is waarschijnlijk dat ze erg versleten zijn. Vergeet niet de NAND socket voor de wagons, voor de koppeling erop te zetten. Zo, en dan kan deze onderkant vast. Dit is voor de verlichting. Die kan hier op zijn plek. Maar nu zou die al, omdat ik dus nu stroompickups aan de voorkant heb, zou die al rijvaardig moeten zijn. Zo. Decoder Pro. Stroom erop. Ik weet alleen nog niet wat mijn programming track is. Even zien. Dit is mijn programming track. Ja, hij leest de decoder en hij zegt dat hij het nog niet snapt. Alles zit aangesloten. De wielen hiervan zijn ook wel erg smerig. En ik mis dan toch die andere 5 aan power pickup dus. Even een korte poetsbeurt. Hopelijk helpt dat wat. Maar ik zag dus net dat hij het dat deze het beter deed. De vorige decoder ging alleen maar achteruit rijden. Ik denk dat ik dat op kan lossen met een reset. Maar dan is altijd vraag 1. Ik wist niet meer dat ik al een decoder in had gezet. Dus ja, welke reset moet je uit gaan voeren? En ja, wat gaat het opleveren? Dan is het fijner om even open te maken en te kijken wat erin zat. Zo. Goed, nee. Geen zin. Heeft helemaal geen zin.
Nou, het lijkt erop dat mijn decoder opzet zelfbouw motor shield misschien een probleempje heeft. Ik weet zeker dat dit het programming track is en dat andere niet. Deze reageert ook raar, zoals je kunt zien, maar op het andere spoor helemaal niet. Dus misschien heeft de schroevendraaier dan net toch nog voor een probleem gezorgd. Verder zie ik dat mijn accu van mijn telefoon waar ik mee opneem en van mijn laptop waar ik mee kijk leeg zijn. Dus tot zover. Ik denk dat deze verder helemaal in orde is. Dat er niks mis is met de decoder. En dat er heel veel mis is met mijn aansturingsapparatuur. En dat ga ik een andere keer op mijn gemakje uitzoeken. Bedankt voor het kijken. En hopelijk tot de volgende keer. Misschien monteer ik nog eventjes het terugrijden van deze trein erin. Ik hoop dat de volgende video niet 2 maanden op zich laat wachten.